De veertjenst van het Ameland is al jaren problematisch. Vertragings- en onregelmatige vaartijden. Vanwege de vaargeul die net jip genoeg is, maar ook een gebrek aan capaciteit. Hier is er een advieskamer. Het staat in de open plan. Met verschillende suggesties. Een daarvan een snelboot. En Joert is het Safir. De bouw kan uiteenzetten. In Haas wie de openingshandeling door deputaire Johannes Kramer. Met verslezen van de kiel van de boot. De nieuwe boot verzocht dus echt in een verlet. We hebben gezocht naar een concept wat recht doet aan de vraag. En de vraag vanuit de gemeenschap is voor forensen, voor studenten, voor zorgkinderen en voor mensen die snel naar Leeuwarden willen gaan. Om daar een goede, betrouwbare verbinding voor te maken als aanvulling op de normale veerdienst. De vertragingen worden enerzijds veroorzaakt door de natuurlijke omstandigheden die zich roeren, zeg maar. En aan de andere kant ook door de groei van het vervoer. Maar de snelboot is net het enige dat barremat om de verbinding beter te maken. En dit is er één van. Een ander advies is het verbeteren van de logistiek. Daar zijn we ook mee begonnen. Het verbeteren van het baggerregime. Het verkorten van de vaargeul. Daar is Rijkswaterstaat vanuit het ministerie druk mee bezig. En als laatste aanpassing van de dienstregeling. Als alles mee zit, vat het nieuwe skip begint Takkemier.